De SP-motie heeft het niet gehaald en dus wordt de goedkeuring van het associatieverdrag niet ingetrokken. En dat betekent weer twee dingen. De politiek neemt het volk niet serieus en er heeft er maar één binnen de PvdA een recht terug. En dat is Jacques Monnasse. Meneer Monnasse, is het nou lastig eigenlijk om in zo'n partij de enige te zijn met een recht terug? Het is altijd lastig om de enige te zijn in een grote team. Een belangrijke dag waarin zal blijken wie het volk wel en niet serieus neemt. Neemt u het volk serieus? Absoluut. U stemt dus tegen? Voor? Voor de motie? Snapt u het zelf nog of niet? Wij gaan voor die motie stemmen. U bent voor? Ja, absoluut. En waarom? Nou, wij waren voor het verdrag. En we zijn nu ook voor intrekking van het verdrag. Omdat het Nederlandse volk heel duidelijk gesproken heeft. Het is voor mij het bewijs dat zo'n referendum heel moeilijk is. En dat je als het eenmaal plaatsgevonden heeft... Ja, ook wel moet zeggen, de bevolking heeft gesproken, we gaan niet nu het nog ineens weer beter weten. Het is natuurlijk te gek voor woorden dat we moeten gaan stemmen over een motie om de wet uit te voeren. Wij als Kamerleden zijn medewetgevers, dus wij maken wetten. Vervolgens gaan we erover praten of ze wel moeten worden uitgevoerd. Ja, ik bedoel, wat doen we hier dan? Ik heb mijn eigen afweging gemaakt en de wet is heel erg helder. Of je het nou leuk vindt of niet. Meneer Samson, nou is uw grote vriend Jacques Monnasse toch weer die graat in uw keel? Nee hoor. Hij stemt anders dan wij, maar dat doet hij vaker. Hij heeft al eens eerder aangegeven dat hij op Europa sowieso wat anders denkt dan... De Partij van de Arbeid. U maakt zich er wel populair mee, denk ik, bij het volk. Nou, bij sommige mensen word ik er minder populair mee. Ja, binnen de partij, ja. Ja. Maar bij het volk niet. Ja, goed, daar ben ik alleen maar blij. Ik ben een eigen partij beginnen. Ja, wie weet, joh. Nog een jaartje, ben u van die matenaaier af. Nou. Wel lekker, toch? Fijne gedachte. Ik hoorde dat hij heeft aangegeven, heeft hij ook bij mij al verteld dat hij niet meer op de lijst wil. Heerlijk, even op de tanden bijten en dan pleiten. Nou, nee, tegenstemmers in de fractie, die zijn van alle tijden. Ja, maar zo één. Prima jongen.